LKZH. En ik wil even beginnen met een bijzondere mededeling, want weer hebben we een bijzondere gast vanavond. We hebben natuurlijk de vastelovensprins, de hoofdrol gezien, maar er is vanavond ook een meneer met een hele lange witte baard in de zaal. En hij heeft allemaal zwarte vriendjes metgenomen. Kortom, dit wordt een heel leuk laatste deel. Wat er precies gaat doen, dat weet ik nog niet. Maar ik weet wel dat de volgende zaterdag de buurt gaat betreiden. Goed gewoon, goed wit. Overigens over een bijzondere persoon gesproken. De jury is er ook weer. Burgemeester Jos Hessels, welkom terug. Hopelijk heb ik het bij je bootje smaak. Gedeputeerde Erik Koppel, over 6% ook welkom. Juryvoorzitter in het midden, Tom Doesborg. Tom, welkom terug. Natuurlijk onze man van de krant vanavond, daar is er ook weer Jan Kuipers. En tot slot de dirigent, lekker professioneel dirigent en klarinetist. Ik heb het over Richard Bonnet, ook hij is weer aangestorven achter de jurytafel. Zonder zelfs op de buurt. Ze hebben hard ronden die zich op basgitaar. Dat is het gebeurd. Ja, dat is de bas. Ze hebben een promotieteam dat er zoiets is. Dat is inderdaad een staan. Ja. En ze hebben nog echt heel bijzonders. Maar dat steekt ook weer beperkt om het kopje surprise act. Ik zou zeggen, laat ik verrassen. Het is niet voor het laatste deel van het LKZH 2012. Langzaam gewoon weer toewerken naar de finale. Zitten we klaar voor? Oké, dan is het aan nu voor deze zaterdag. Goed gehoord, goed weer. Even goed opletten, Erik, hè? Moet je maar doen, hè? Even goed opletten! Hier! Aan de andere kant. Goed mee! Zeg even goed.
side.